Sittard. Zij gaan dansen op een nummer van Alanis Morissette en de nummer heet Crazy. Dat is je moeder hoor, Tara. That's what he goes there for, still lock the door. All those around him criticize and sleep. And through a fractal breaking wall, I see you, my friend, and touch your face again. Miracles will happen as we dream. Well, thank you, ladies. Jullie mogen in ieder geval weer met de bus mee trouwens. We hebben nu een tweede val. En terwijl even de vloer wordt geveegd met dames nog wat liggen.